Commissioner the Lea show Yanu 3 horse and henna and the Highland Trail 550. I guess quite the Jeter. A Benya Mahake the Lea show shared the path of 1,000 puddles. I guess can you lawn the Ekin? Shirtness. That me geisha briag yn yr hwyd making a path of 1,000 puddles gan lawn the Ekin. Hanna show share path of 1,000 puddles how kind. Take the Lea at the horse. Oh, gee. No! Oh! Oh, had you a groch? Sinnu Callum, come at all. Have you such a good picture? Oh. You alright, Callum? Oh, good, yeah. It is ma if you miss skippers, shy have you kunzig rutten me geen hulden. Shaku dam oran. Dan is ik maar jail het dametje. Gaan ik er damme Moonar en damme Seall Nalfe. Hoover dam de Gael toch? Wow, feeling tired now. Ik niet zo als je het goed punt kan agus als je Hamas gas als je het je operianu als je nu Martin van een eiche agus daar vis mensen ken een hele punt ach ik ken nou als je Shiraski gaat dus in Karm Katel bij zijn pisjen de kindje ze hier ham agus kun je als je kan het loch niet een mappe als je dat alleen mag als je dat schiet als je haast al je Castello getren agus Achkenille agus als je een keer gaat biechen en mag achterste zaken die uur hier nummers.